Zondag 2 januari. Fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. Welkom. We beginnen met het nieuws en het korte weerbericht van deze 2 januari. Pech voor Wout van Aert bij de start van de 6e editie van de Vestingcross in Hulst. Hij rijdt zijn ketting eraf en kan vandaag niet meedoen om de zege, want hij wordt slechts 4e. Maar wie rijdt er dan aan kop van de wedstrijd? Dit is de Brit Thomas Pidcock met in zijn wiel de Belg Elie Iserbyt en Lars van der Haar volgt als derde. Ook Mathieu van der Poel ontbrak vandaag in Hulst. Hij had last van rugproblemen en meldde zich af. Pidcock is de snelste in Hulst en lijkt op weg naar de zege. Want hier heeft hij definitief het verschil gemaakt met Iserbyt. Pidcock gaat winnen voor de allereerste keer in Hulst en pakt opnieuw een zege in de Wereldbeker. It's a hard race. I mean, it was super quick. You know, this course is always up, down, round, up. You know, so you have to concentrate really hard, and you know, especially I got a little bit of a gap, but Ellie was, you know, keeping pressure. So when you've got pressure and you're also trying to ride hard and not make mistakes, it's difficult. In de vrouwenwedstrijd was er ook veel spanning. Dit is een duel tussen Lucinda Brandt en Puk Pietersen, de twee leidsters in de wedstrijd. En hier gaat Brandt Pietersen voorbij. Pietersen reed lang op kop in deze wedstrijd, maar in de voorlaatste ronde wist Brandt haar te pakken. Brandt is bezig aan een uitstekend seizoen in de Wereldbeker. Ze won al 5 wedstrijden en vandaag in Hulst pakt ze haar 6e zege van het seizoen. Op het eerste gezicht niet per se gelijk een ronde waar je mij misschien echt bovenaan het lijstje zou zetten. Omdat het zo explosief is en ook wel technisch, dus ik ben heel tevreden. En dat geldt niet voor Shirin van Anrooy uit Capelle. De enige Zeeuwse deelnemster werd 8e en was daar niet tevreden over. Het is weer een top 10 in de Wereldbeker en dan ook derde bij de belofte. Maar ja, ik weet wel gewoon dat er nu op dit moment meer in zou moeten zitten. Maar ja, er komen nog andere wedstrijden waar ik het hopelijk wel kan laten zien. Publiek was niet welkom bij de Vestingcross. En om te voorkomen dat er toch mensen op afkwamen, waren om het hele parcours heen zwarte doeken neergezet. Ook liep er bewaking voor de stiekeme gluurders. Weinig te zien hier, letterlijk achter de schermen bij de Vestingcross. Vanwege corona mag er geen publiek aanwezig zijn. Dus iedereen moet vanuit huis kijken en dat gaan wij ook doen. Mogen we naar boven komen om wat te vragen? Hoe gaat u ze aanmoedigen vanaf uw balkon? Ja, dat is een beetje moeilijk. Dat gaan ze niet horen natuurlijk. Hè? En dichterbij mogen we niet. Trouwens, want daar zie je niks. Die zwarte schermen staan daar. Dus deels hier, deels voor tv. Nou, gewoon genieten. En het weer werkt mee. Dus wat willen we meer? De pompen hebben 24 uur staan te draaien op vol vermogen. Nu is de pomp weg en het grondwater komt gewoon weer omhoog. Nog altijd is de hoge grondwaterstand een probleem in Sluiskil. Er sijpelt mogelijk water onder de damwand door van het naastgelegen kanaal Gent-Terneuzen. De gemeente legt nu een drainagesysteem aan in de hoop dat het grondwaterpeil daardoor vermindert. Voor veel inwoners van Sluiskil leidt het grondwater namelijk tot schimmel in huis. Ook bij Paul van Lingen. Hij liet een half jaar geleden voor duizenden euro's zijn muren behandelen. Alles opnieuw gestuukt. Duurste bank wat erop zit. En dit gebeurt er weer. De schimmel komt gewoon weer na een half jaar omhoog. Eerder kwam voormalig minister Cora van Nieuwenhuizen al kijken. Ondertussen wachten de inwoners nog altijd tot Rijkswaterstaat met een oplossing komt. De elektrische step is steeds vaker te vinden in het straatbeeld in Zeeland. Ze zijn ook op verschillende plekken te koop, zoals hier in Middelburg. Maar ze mogen niet op de openbare weg. Als we iemand staande houden met zo'n elektrische step die niet op de openbare weg mag, want er zijn er namelijk ook enkele die dat wel mogen, dan geven we direct een bekeuring. Dan registreren we die bekeuring. En als die persoon nog een keer staande gehouden wordt met een elektrische step die op de openbare weg mag, krijgt hij nog een bekeuring, wordt de step in beslag genomen en vernietigd. Hoe hoog is die boete? Nou, die is flink hoog, €360. Maar wanneer mag je dan wel met een e-step de openbare weg op? Er zijn wel een aantal elektrische steps die eigenlijk in de categorie van de e-bikes vallen. Die hebben ook een soort van eigen aandrijving. Om de paar seconden moet je toch even een kick geven met je voet. Die mogen vaak wel op de weg, mits zij goedgekeurd worden door het RDW toegelaten. Dus een blauw plaatje en verlichting, dus alle eisen dan voldoen, zeg maar. Nou, omdat er nog geen Europese wetgeving is, mag elk Europees land het zelf weten of er toestemming komt voor de e-step of niet. Nederland is er heel erg terughoudend mee en dat komt allemaal door het ongeluk met de stint. Daarom mag deze e-step voorlopig nog niet op de openbare weg.
Maar ik ben over mijn toeren. Zwaar over mijn toeren. Arnold Quisthout uit Sas van Gent is diep bedroefd. Sinds afgelopen donderdag is zijn hond Lucky vermist. De hond ontsnapte toen hij goede vriendin Ellie in de deuropening gedag zei. En hij was hier, maar ik schrok zo erg dat hij hier stond. Dus ik geef een gil. Hé, hey, Lucky! En mee dat ik dat zeg, is hij aan de andere kant van de gang. Hij is waarschijnlijk ook geschrokken van dat geluid. De schuifdeuren van het appartementencomplex waar Quisthout woont gingen open en zo kon de hond de straat op schieten. Ze hebben Lucky nog even gezien, maar sindsdien is het stil in huis. Het wrange is dat zijn baasje Lucky nog maar pas had. 3 weken. Dus hij is hier net aan het acclimatiseren, aan het bijkomen. Hij komt dan naar me toe, heel voorzichtig nog. Lucky is met tientallen andere verwaarloosde honden in beslag genomen in België. Uiteindelijk kwam hij in een dierenasiel terecht en daar vond Quisthout hem. Daar was liefde op het eerste gezicht met deze. En er waren al een stuk of 15 die we gezien hadden, die allemaal lief zijn. Maar hij was gewoon, ja, top. Vandaag is er een speurhond ingezet om Lucky hopelijk te vinden. Het is echt, ja, bijna mijn laatste hoop. Na de regen van vannacht was het juist vandaag overdag geen onaardig weer, met soms brede opklaringen. Dit is bij Erlewoudsdijk. Het bleef overwegend droog. Maar er stond ook windkracht 5 tot 6 uit zuidwest tot west. Er kwamen veel meeuwen aan land en misschien voelden die de bui wel hangen, want er passeert vanavond vrij snel een storing met verspreid een aantal flinke buien met kans op onweer en windstoten tot zo'n 80 km per uur. Vannacht is het op de meeste plaatsen droog met een lokale bui. Wel blijft er windkracht 4 tot 6 en op het water soms nog windkracht 7. Morgen is daar nog windkracht 3 tot 5 van over. Het is overdag meestens droog met vooral 's ochtends een paar opklaringen. Morgenavond komt een groot regengebied vanuit België over ons en dat geeft dan dinsdagnacht vrij veel regen. Dinsdag is de temperatuur terug naar een graad of 8. Die regenzone van 's nachts is snel weg en dan komen er opklaringen en enkele buien. Woensdag en donderdag is het 's middags een graad of 6 en 's nachts zo'n 2 graden. Met woensdag kans op een regen- of hagelbui en donderdag waarschijnlijk meest droog weer. En tot zover het nieuws en ook het weerbericht van zondag 2 januari. Vanavond, in dit eerste weekend van het nieuwe jaar, de Zeeuwse Blues. Dat is een unieke samenwerking tussen cabaretière Katinka Polderman en de bluesband The Juke Joints. Klassieke bluesnummers in het Zeeuws vertaald, of beter gezegd in het Zuid-Bevelands. Vanavond dus, telkens na het nieuws. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.